A fuzuilh? Want ik ben nog lekker nee. Pa de Brazil wordt betuurd. Kan ook dat gaan de fuzuilh want die waar hij batie doet. Hij wordt betuurd pas stank. Men zeer batie daar ben. Waar stank. Hij wordt betuurd pas stank ze pa pel. En nog het meldet. Non. Hij gaat ons nog chasse goed bijna nog nee ja. Chasse goed. Als zo nu wat je hebt nog de stank kan het in basen. Wat geeft het de blemme wit? Parce que j'en peux te dire quand non. Mas no bi journée wanket ni mod parce que j'en j'ai mod bit. Non. Prendre no bi no nel bo pe we pe viser que te brain no bi prendre no nel. Non. Daudin.